Laten we beseffen, gemeente, wat een zegen het is om deze dag te mogen hebben. En laten we daar ook zuinig op zijn. Voor je lichaam, maar ook voor je ziel. Want dat is natuurlijk het belangrijkste van de Sabbat, hè? De Sabbat wijst ons vooral op de rust die er bij de Here is te vinden. En hier in de kerk op zondag mag je horen over het verzoenende werk van de Heer Jezus, over het verlossingswerk van de Heer Jezus. Dat Hij door zijn lijden en sterven rust heeft aangebracht voor zondaren, voor vermoeide en belaste zondaren. En in die zondagse prediking mag het klinken: komt allen tot mij die vermoeid en belast zijn, en ik zal u rust geven. Welke rust is dat? Dat is nou die ware rust, gemeente. Dat is nou die rust van de vergeving van je zonde. De rust van de verzoening van je schuld. Want dat alleen kan je hart rust geven. Dat alleen kan een hart dat verslagen is vanwege zijn zonde en schuld rust geven. En gemeente, in de kerk mag je niet alleen maar horen van die rust. Daar wil de Heer die rust ook uitdelen. Daar wil de Heer die rust ook toepassen. Dan mag je ook iets van die rust ervaren. Hier wordt de rust geschonken. Hier het vette van uw huis gesmaakt, een volle beek van wellust maakt. Hier elk in liefde dronken.